Jaar gehad met verkiezingen, onderhandelingen en eigenlijk de afgelopen jaren al. Hè, als je als politicus aan het werk bent, dan weet je dat je druk hebt. Maar op een gegeven moment verlies je ook een beetje zin. Vind je het een opgave om ergens naartoe te gaan. En voor iemand die altijd juist heel veel energie krijgt en er zin in heeft om politiek te bedrijven en om wat te betekenen voor de stad, ja, is dat heel lastig als je daar tegenaan loopt. En dat is de druppel geweest die bij mij heeft gezegd van joh, nou moet je even rustig aan doen. Ja. Kortom, u heeft er weer helemaal zin in. Absoluut, absoluut, zeker. 2019 wordt een mooi jaar en we gaan mooie dingen doen voor Almelo. Er staan mooie dingen op stapel. Stond al een paar keer in de krant. Ook in ons omringende gemeenten is dat nu duidelijk. 2019 wordt het jaar van Almelo. Het is toch altijd wel een bijzondere opgave in het gemeentebestuur om van het oude naar het nieuwe bestuur de zaken weer op de rails te zetten. Ja. Als u specifiek de affaire in het Nieuwstraatkwartier noemen. Hoe kijkt u daarop terug? Met tevredenheid. Ja. Ja, ja, het, en wat is dan de tevredenheid? Nou, de tevredenheid is dat we met gezamenlijke overheidsorganisaties aan de mensen in het Nieuwstraatkwartier, de mensen van goede wil, zeg ik er altijd bij, hebben kunnen laten zien dat we als overheid ook kunnen optreden op het moment dat er dingen niet goed zijn, er criminaliteit plaatsvindt, dan treden we daar tegenop. En tegelijkertijd, want dat is het mooie evenwicht, investeren we enorm met de bewoners in de wijk zelf, met winkeliers aan de Nieuwstraat, om het Nieuwstraatkwartier weer een paar tandjes hoger op te tillen. We hebben met elkaar, proberen we onze kinderen in een veilige, plezierige en hele nuttige omgeving te laten opgroeien. Daar hoort niet bij dat we onze kinderen blootstellen aan drugsgebruik of aan alcoholmisbruik. Daar treden we dus tegenop. Ja, dat sommige mensen zeggen, ja, deze burgemeester is streng daartegen. Ja, als dat zo is, dan is dat zo. Dus Henk-Jan Meijer die gaat per 1 september vertrekken als burgemeester van Zwolle. Ja. Wij zijn u dus kwijt. Nou, er is hier nog een heleboel te doen voor mij in deze fantastische stad. En ik ben eerlijk gezegd ook wel een beetje vergroeid, hè, met deze stad. Ik heb mijn wortels hier deels liggen. Ik ben niet zomaar weg. En dus we hebben nog een klus te doen met elkaar. Ja, dus je kunt graag de burgemeester van Almelo. Ik ben burgemeester van Almelo en dat doe ik met heel veel plezier. En over de doelstellingen, dames en heren, kan geen discussie zijn. Almelo, in Almelo kan, mag en moet iedereen meedoen. Iedereen heeft talenten, iedereen heeft vaardigheden, iedereen heeft competenties. Iedereen kan op zijn eigen manier, in het groot of in het klein, meedoen. Bijdragen aan een beter, aan een plezieriger, aan een mooier Almelo.